Het milieu verandert. Al Gore pakt het aan en is nu populairder dan ooit. Nu heeft Nederland haar eigen milieuheld. In een poging de aandacht op het milieu en zichzelf te vestigen, presenteert Wouter J. Bos. Dit land kan zoveel heter. Een schokkend document. Door Wouter zelf in PowerPoint gezet. Dit is de tweede kinderdwarsstraat. De straat waar ik ben opgegroeid. En dit is diezelfde straat in 2017. Ja, daar schrikt u van, hè? En het is allemaal uw schuld. Onthutsende waarheden. Delen van de bevolking zullen volledig verdwijnen. Alsof ze nooit hebben bestaan. Keiharde cijfers. 18! Wereldschokkende theorieën die beginnen met... Als morgen alle Chinezen tegelijkertijd. Als morgen alle Chinezen tegelijkertijd met de auto naar hun werk gaan... Files! Van hier tot Tokio. Een film. Ontwikkeld en ingesproken door onze eeuwige vicepremier. We maken de wereld kapot. En daarom is het belangrijk... Wouter! Ik zit even wat in te spreken, ja? Zet je zo de X5 even in de garage. Je kan er niet langs met de Hummer. In Wouters unieke en herkenbare stijl. Dit is mijn mening in 2004. En dit is mijn mening in 2007. Inclusief bruikbare besparingstips. Als de visite zegt, je hoeft voor mij niet te zetten hoor, doe dat dan ook niet. En iets minder bruikbare besparingstips. De zeespiegel stijgt, dus moet u op gas gaan rijden. Want door de gaswinning in de Waddenzee zakt de zeebodem, waardoor de waterspiegel een beetje meezakt. En dat kunnen we nu goed gebruiken. The New York Times over dit land kan zoveel heter. De Hollandse Courant. Dit land kan zoveel heter. Een film van Wouter Bos. Nu in de bioscoop. Wouter, verdomme, zit die wagen weg? Jaha. Koop nu Dit Land Kan Zoveel Heter. Zijn we met de incontinente trut van Al Gore. En maak nu kans op een energieslurpend plasmascherm ter grootte van een smeltende poolkap. Persoonlijk bij u thuisgebracht door een dieselgestuurde vrachtwagen die goedkoper kan rijden omdat hij alle milieuwetgeving ontduikt. Veel succes!